Een eigen provinciaal busbedrijf is dé oplossing om problemen in de toekomst te voorkomen, is de overtuiging van de SP. Als je zelf aan de knoppen zit als provincie, dan heb je dat dus zelf in handen. En dan kun je dus regelen als iets slechter gaat, dat het bijgesteld wordt. Maar vindt dit idee ook gehoord bij de andere partijen? En verder in het nieuws vandaag. Koningsspelen aangepast vanwege slecht weer. En ook nat bij de laatste voorbereidingen. Goedenavond. Hoe maken we het openbaar vervoer in Zeeland zo dat dorpen van 's morgens vroeg tot 's avonds laat bereikbaar blijven en dat een vervoersmaatschappij er brood in ziet? Dat was vandaag de vraag in Provinciale Staten. Want nu is er geen één vervoersmaatschappij geïnteresseerd in Zeeland. Straks dan praat ik met Ariane Laforte over wat er is besproken in Provinciale Staten. Maar eerst even naar de problemen met het OV. Al jaren wordt geklaagd dat op sommige dorpen amper bussen rijden. Wat geen reclame is om in Zeeland te komen wonen en werken. En de bussen die rijden zijn buiten de spits vaak leeg, omdat er te weinig passagiers zijn. Een probleem dat ook speelt op andere plekken in ons land. Daarom bedacht de provincie Zeeland: laat bussen rijden alleen op doorgaande routes en niet meer door de dorpen, maar erlangs. En zet dan klein vervoer in om mensen naar centrale opstapplaatsen te brengen of naar bestemmingen in de buurt. Een goedkoper systeem waardoor je het budget over de hele dag kan uitsmeren. En openbaar vervoer in Zeeland van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat beschikbaar is. En op het Abdijplein in Middelburg staat voor ons Ariane Laforte. Ja, Ariane, ondanks deze plannen moest er vandaag in Provinciale Staten ook worden gesproken over een noodplan. Ja, inderdaad Martijn, want in oktober werd duidelijk dat geen één vervoersmaatschappij, ook niet de huidige vervoerder Connection, belangstelling heeft voor het nieuwe systeem om daar met bussen door Zeeland te gaan rijden. Ze zien op zich het systeem wel zitten, hè, dat zij met die grote bussen op doorgaande routes gaan rijden en dat de provincie dan zorgt voor het flexvervoer naar die centrale opstapplaatsen toe. Maar ze zaten toch behoorlijk aan te hikken tegen allerlei voorwaarden die de provincie stelde. Bijvoorbeeld dat ze wilden meer geld, maar ze zaten ook aan te hikken tegen de voorwaarden dat ze met emissieloze bussen moesten gaan rijden. En dat vonden ze toch wel een hele grote investering om dat speciaal dan ook voor dit gebied in Zeeland te doen. Nou, vandaag is in Provinciale Staten gezegd van oké, we geven wat extra geld en die eis voor emissieloze bussen, dat zwakken we wat af, dat mag wat geleidelijker. En ja, die afzwakkingen en dat meer geld, dat moet kandidaten over de streep gaan trekken. Partijen zoals de BBB en de VVD vinden het goed dat de provincie de eisen voor de milieuvriendelijker emissieloze bussen heeft afgezwakt. Omdat het een enorme investering is voor de ondernemers, de busvervoerder, maar ook de onderaannemer, de Zeeuwse bedrijven die dat scholierenvervoer met name doen, zodat die het ook kunnen behappen om dit gefaseerd in te gaan voeren. Dat betekent niet dat zero emission helemaal uit zicht is, maar wel op een manier waar het ook voor hen draagbaar is. Plus dat je er een goed alternatief voor moet hebben. Want sinds vorig jaar hebben we natuurlijk wel een ander probleem bijgekregen. Dat is namelijk netcongestie. Elektriciteit, hè? Dus de elektrische bussen die kunnen helemaal niet opladen. Nou, dat zou zomaar eens het punt kunnen zijn. Enige haast is geboden, want het huidige contract met Connection zou eigenlijk eind dit jaar al aflopen. Maar is als noodverband 2 jaar verlengd tot eind 26. De SP wil het over een andere boeg gooien. We gaan het zelf doen, net als vroeger, weer een eigen Zeeuwse busmaatschappij. Als je zelf aan de knoppen zit als provincie, dan heb je dat dus zelf in handen. En dan kun je dus regelen als iets slechter gaat, dat het bijgesteld wordt. En als je het straks weer overlaat aan een bedrijf, als er al een bedrijf inschrijft, dan ben je die knoppen dus weer kwijt. Ja, de SP-statenfractie is ook vandaag tijdens de vergadering van Provinciale Staten met een motie gekomen. Ze zeggen, luister, we hoeven niet meteen een eigen Zeeuwse busmaatschappij op te richten en bussen aan te schaffen. Maar laten we in ieder geval eens gewoon wat financiële gegevens op een rijtje zetten. Wat het zou betekenen als we dat toch zouden doen. Want wat als straks ook op dit nieuwe aangepaste plan, met dat extra geld en zonder die emissieloze bussen, dat er nog geen busmaatschappij geïnteresseerd is om met bussen in Zeeland te gaan rijden. Nou, die SP-motie
organisatie. Om dan in ieder geval eens te kijken, ja, hoe zou dat eruit zien financieel. Die heeft het niet gehaald in Provinciale Staten vandaag. 14 stemmen voor, 23 stemmen tegen. Dus ook niet echt weggestemd. Dus ja, of we ooit die oude knalgele ZWN-bussen, weet u nog wel, of we die ooit nog in Zeeland door de straten gaan zien rijden, we zullen het zien. Ariane, dankjewel. Fractievoorzitter Kees Hansen van BBB in Provinciale Staten legt voor onbepaalde tijd zijn functie neer. Hij topt naar eigen zeggen al enige tijd met zijn gezondheid en heeft last van onduidelijke spierklachten. Hij wordt daarvoor nog onderzocht. Hij vindt zijn gezondheid daarom nu belangrijker dan het politieke werk. Hansen blijft wel actief als statenlid. Antje Dees neemt tijdens zijn afwezigheid het voorzitterschap over. Peter Gillis heeft een nieuwe exploitant voor zijn vakantieparken gevonden, waaronder het Marina Beach in Hoek. Vorige week kondigde Gillis al aan de exploitatie van zijn parken aan een ander over te laten. Omroep Brabant meldt nu dat Matthijs Stevens uit Den Bosch de exploitatie overneemt. Stevens is geen onbekende van Gillis. Hij is oud-medewerker van het advocatenkantoor dat Gillis bijstaat in de rechtszaak tegen zijn ex-vriendin. Dat de nieuwe exploitant en Gillis geen onbekenden zijn, zou Stevens in de weg kunnen zitten bij de aanvraag van nieuwe exploitatie- en horecavergunningen. De voetballers van Goes staan in de finale van de Districtsbeker. Gisteravond werd in Vught met 4-2 gewonnen van Zwaluw. In de eerste helft scoort aanvoerder Daniel Wissel 2 keer uit een vrije trap en zo komt Goes met 0-2 voor. In de eerste minuut van de tweede helft maakt Zwaluw de aansluitingstreffer. En dan is het woord weer aan Goes dat via Erwin Fransen 1-3 scoort. Maar door deze kopbal van Quinten van Haren wordt het toch weer spannend. Het is dan 2-3. 5 minuten voor tijd zorgt Goes-aanvaller Rowan Traas met dit doelpunt voor de beslissing, waardoor Goes de finale mag spelen. In de halve finale staat, wil je de bekerfinale halen. En als je in de bekerfinale staat, wil je hem winnen. Dus eigenlijk de laatste week is het een beetje gaan leven. In het begin natuurlijk niet echt. Alleen, ja, wat ik zeg, je bent voetballer om dingen te winnen. En dat gebeurt niet zo heel vaak. Dus als je er dan bent, dan kan je het beter maar doen. De finale is op Hemelvaartsdag, dat is 9 mei. En dan speelt Goes tegen Achilles Veen. Het is al meer dan 10 jaar een traditie. De laatste schooldag voor Koningsdag staat in het teken van de Koningsspelen. Zo ook vandaag, de laatste dag voor de meivakantie. Alleen ging het er wel wat anders aan toe dan we gewend zijn. Vanwege het slechte weer waren veel buitenactiviteiten afgelast. En daarom werd er overgegaan op plan B. Zoals op de Don Bosco School in 's Heerenhoek. Geen Highland Games zoals eigenlijk op het programma stond. Maar wel handbal in de klas. Zakken gooien in de gang. En judo in de sporthal. Ik vind het wel jammer, maar ik snap het wel, want het gaat zo meteen nog wel regenen. Dus dan is het ook wel handig dat we het binnen doen. Anders zijn we zeikersnat. Ja, het is wel heel erg jammer. We hadden zo'n leuk programma voor buiten. Bedacht wel de Highland Games, voetbal, korfbal, een hele estafette buiten bedacht. Ook de jaarlijkse dans was dit jaar niet op het schoolplein, maar gewoon in de aula. En het geeft weer ook wel een voordeel. Want met een bal in de klas, dat mag natuurlijk anders nooit. Ja, dat je allemaal andere dingetjes doet als het anders is. In Zeeland deden er bijna 30.000 basisschoolleerlingen mee aan de Koningsspelen. Gaan we padellen, want misschien heb je zelf ook al eens op zo'n baan gestaan. De rekkersport is onwijs populair namelijk. Steeds meer mensen gaan de baan op, maar op Walcheren zorgt dat inmiddels ook voor verschillende problemen. Maar aan een oplossing wordt gewerkt. Een lekker potje padellen. Dat is inmiddels makkelijker gezegd dan gedaan. Door de populariteit zijn er amper nog banen vrij. Daarom moeten er nieuwe initiatieven komen om iedereen tevreden te houden. Op Walcheren is nu het idee ontstaan, net zoals in Capelle, een indoor padelhal voor iedereen. Het idee zit in een onderzoeksfase. We hebben het vooronderzoek gedaan en vervolgens hebben we de plan gepresenteerd bij de verantwoordelijke wethouders van de gemeente Vlissingen, Middelburg en Veren. En daaruit is er een subsidie verstrekt om een vervolgonderzoek te doen. En dat vervolgonderzoek wordt nu gedaan. Ja, lijkt me een heel goed plan. Er zijn sowieso dus al weinig banen op Walcheren. Ik hoop dat er sowieso bij komen. En binnen zou helemaal mooi zijn natuurlijk. Ja, met een paar mensen waar ik dan vaker mee speel, spreken we dan af om de wekker te zetten. En ja, wie het eerst een baan heeft, ja, zo doen we dat. Maar meestal grijp je mis, dus dat is wel echt jammer. Klinkt als gekkenwerk. Ja, klopt. Dat is het ook wel, ja.
En daarom komt zo'n padelhal perfect van pas. Dit is volgens Robert-Jan Provoost alleen mogelijk als iedereen samenwerkt. We hebben een aantal verenigingen gesproken en waar ze in eerste instantie wat huiverig voor waren, zien ze het nu echt wel als een meerwaarde, als een compleet, of een toevoeging aan het bestaande aanbod. Maar nogmaals, het onderzoek loopt nu en daar worden alle tennisverenigingen van Walcheren worden daar ook uitvoerig bevraagd. We hebben op dit moment 2 padelbanen en de bezettingsgraad is 75%. Dat is extreem hoog. Daar wordt de maandagochtend in meegenomen dat er weinig padellers zijn. Maar er wordt ook alle avonden in meegenomen dat er tot 11 uur gepadeld wordt. En de banen zijn bij ons eigenlijk 's avonds altijd bezet. Er is een groei van ongeveer 300 mensen gekomen die bij de club zijn gekomen om alleen te padellen. En het blijkt ook uit onderzoek niet dat het een hype is, maar dat het echt een nieuwe vorm van racketsport is. In het plan van de padelhal worden de tennisclubs dus meegenomen. Zo zouden tennisleden bijvoorbeeld met korting in de hal kunnen padellen. En er is ook nagedacht over het aanbod voor toeristen in Zeeland. Een locatie is er nog niet, maar de hal moet op een centrale plek komen en niet voor meer verkeershinder op Walcheren zorgen. Uit onderzoeken blijkt ook dat er op dit moment dat er in 2028 een potentie is van 127 padelbanen in Zeeland, waarvan 91 op Walcheren. Nou, we weten dat er inmiddels 28 padelbanen zijn in heel Zeeland. Dus er is nog echt een fors aantal padelbanen wat gerealiseerd kan worden. Het zal dus nog even duren voordat de padelhal er staat. De gemeentes op Walcheren wachten ook eerst het onderzoek af. De laatste puntjes zijn op de i gezet voor de Marathon Zeeuws-Vlaanderen die morgen begint. Vrijwilligers troffen de laatste voorbereidingen, maar werden wel erg nat. Deze emmers zijn gevuld met water. In totaal wordt er zo'n 2000 liter ingezet voor de marathon morgen. Maar door al die regenbuien lijkt water bijna overbodig. Lekker hé, een beetje regen. Het parcours gaat er niet van opknappen, kan ik je zeggen. Het grootste probleem voor nu? De paden. Die zijn begaanbaar, maar hebben er wel eens beter uitgezien. Nou, er zal hier en daar wel een beetje modder zijn, ja. Geen paniek, de marathon gaat morgen gewoon door. De organisatie heeft nog wel een goede tip. Ik zou mijn Vaporflies een beetje thuis laten. Dat zijn van die hele snelle wedstrijdschoentjes. Ik zou een beetje schoenen met profiel nemen, want dat is wel handig op het parcours. En als morgen het zonnetje doorbreekt, hebben de hardlopers niets te klagen. Maar voor het publiek zal het aan de frisse kant zijn en voor de vrijwilligers zal het ook aan de frisse kant zijn. Ja, genoeg reden dus om lekker binnen te blijven zitten en vanaf de bank de marathon te volgen. Want dat kan bij ons. Je moet wel je best doen om iets te missen van de marathon. Want morgen houden je vanaf 9 uur 's morgens op radio, tv en online op de hoogte van het verloop van de wedstrijd. En zondag doen we hetzelfde, maar dan vanaf 2 uur 's middags. Het was weer zo'n dag dat we alle 50 tinten grijs voorbij zagen komen. Met hier en daar ook wel een klein zonnetje bij maximaal 11 graden. Voor de marathongangers, morgen staat er nog best veel wind. Windkracht 3 tot 5 vanuit het noorden. Wel wat opklaringen, maar ook nog buien. Zondag ietsjes beter voor de wandelmarathongangers. Het wordt niet warmer dan 11 graden. Ja, en voor die marathongangers zouden in de buurt van Hulst wel eens loslopende koeien tegen kunnen komen. De Belgische dames sloegen woensdag namelijk op de vlucht en zijn in Zeeuws-Vlaanderen beland. En ze zijn nog niet allemaal gevonden en gevangen. Dus als je denkt, die koe, die hoort er niet, dat klopt. Je weet nu ook hoe het komt. Meer hierover op onze site en in de app. En voor nu een hele fijne avond, een goed weekend en graag tot morgen.